fijn dat wij konden komen. Oh, we gaan gewoon meteen zo van start. Ja, mag ik eens af. De pers is hier. De pers is hier. Wat je... Precies, ja, ga even met het bord. Ja, oké. Dan begin ik vast gewoon even waarom we hier zijn, denk ik, hè? Dat het belangrijk is. Het gaat eigenlijk, heel kort, het gaat eigenlijk om een samenwerking of in ieder geval communicatie met de overheid, de dierenbescherming en de andere stichtingen. En wij denken dat het belangrijk is om te bepalen dat de overheid leidt op het gebied van dierenwelzijn en niet de dierenbescherming aan zich. Er zijn bijna 12.500 handtekeningen opgehaald. Het is een initiatief van House of Animals. House of Animals werkt vanuit Nederland, maar ook is betrokken bij het dierenwelzijn hier op Curaçao al geruim een aantal jaren. En wij willen eigenlijk vandaag ook laten zien dat wij met de officiële stichtingen, waarvan wij dus met z'n zessen vandaag vertegenwoordigd zijn, wel degelijk samenwerken in tegenstelling tot wat vaak wordt gedacht. Wij willen u deze petitie aanbieden omdat we het heel erg belangrijk vinden dat er aandacht komt voor het dierenwelzijn. Er is het een en ander aan vooraf gegaan, dus ik zal het in het kort toelichten. Een tijd geleden heeft de dierenbescherming een oproep gedaan om hondenvangers te werven. En met hondenvangers wordt dan bedoeld mensen die dan een vergoeding zouden kunnen krijgen om honden te vangen en om vervolgens in te laten slapen. Dat is niet gebeurd. Dat is wel gebeurd, helaas, maar het is niet heel erg groot geworden tot nu toe. En dat is waar wij eigenlijk nu voor willen oproepen. Er is wel degelijk ingeslapen honden die door onder andere onze stichtingen werden verzorgd. En dat is dus wel vinden wij wel heel erg jammer dat daarin geen samenwerking is. Want wat ik voorop wil stellen is dat wij hier niet zijn om tegenover de dierenbescherming te gaan staan. Ja, wij vinden dat de dierenbescherming ook absoluut ontzettend goed werk doet. Zoals zij nu de wijken ingaan met de bus om te steriliseren. Maar wat wij dus aan de overheid willen vragen is om toch weer samen, zeg maar, want nu is het vooral de overheid samen met de dierenbescherming die in op contact is. Maar om ook ons, als de andere stichtingen, officiële stichtingen die ook al geruim 10 jaar bezig zijn op het eiland, hierin te betrekken. En hoe zeg je dat nou? Onze inzet en onze kennis vooral, expertise te gebruiken. Ik denk dat de dierenbescherming namelijk vooral op het gebied van asiel, zeg maar, dus hoe houd je honden, dus op die manier expertise heeft. En bij ons is de expertise juist het straatwerk ook. Dus en wij gaan de wijken in, wij helpen mensen waar nodig, als mensen zelf niet kunnen betalen. Stichting Dierenhulp steriliseert ontzettend veel honden maandelijks voor mensen die het niet kunnen betalen. En wat wij dus willen tegengaan is de overpopulatie. Nou weten we dat tientallen jaren geleden was het ook al zo dat honden die niet op hun erf gehouden konden worden, of de mensen die hielden de honden niet op het erf, dan werden ze 's avonds of 's nachts afgeschoten. Misschien kunt u zich dat ook nog herinneren. Dat is lang geleden. En dat heeft niet geleid tot de oplossing van de overpopulatie. Maar wat wij weten nu uit verschillende studies all over the world, dus het is niet iets Europees of Nederlands wat heel vaak gezegd wordt, maar is dat dat heeft geen zin. We moeten echt de nadruk leggen op het steriliseren en castreren van de honden om de overpopulatie in te dammen. En dat is een hele grote job, want om dat te kunnen bereiken moet er dus 70% van de populatie gesteriliseerd en gecastreerd worden. En dat is ontzettend veel. Kost heel veel geld. Nou is het zo dat wij als stichtingen ook onze eigen fondsen hebben. Dus wij vragen niet eens zozeer aan de overheid om dat totaal te bekostigen. Dus ik denk dat de overheid daarvan gebruik zou kunnen maken. Dat wij dus ook met onze eigen fondsen daarin helpen. En dat zou fijn zijn dat we daar dus samen over
om tafel zouden kunnen gaan. Om te kijken van hoe kunnen wij dit met z'n allen, met de verschillende stichtingen. En het zijn er geen 20 of 50 zoals soms gedacht wordt. Maar hoe kunnen wij deze overpopulatie aanpakken? En hoe kunnen wij samen ook met de dierenbescherming, want die hoort er natuurlijk ook bij als stichting, samen met de overheid tot een oplossing komen structureel tegen de overpopulatie van honden en katten op Curaçao. Ja. Dus dat is eigenlijk een hele gedeelte. Ja. Wat ik tijdens de regering kan zeggen is alles. Ik weet niet dat jullie toch wel, wij als regering toch wel persberichten hebben gestuurd. In de zin dat wij bezig zijn met de dierenbescherming naar leiden van de landsverordening. Die eigenlijk in de Staten werd aangenomen ten aanzien van dierenwelzijn. En ook dat wij deze hebben gepubliceerd. Dus dat is een teken dat wij toch weer deze kwestie toch wel serieus nemen. En we hebben met dierenbescherming gezeten. Zij is eigenlijk de dochter van de veterinaire dienst. Ik heb haar laten roepen. Zij kan hier buiten, daarna gaan we naar binnen even verder praten. Jullie uitleggen wat we daarmee precies bezig zijn. Voor wat betreft de dieren. Want ja, een van de voornaamste redenen is eigenlijk dat de mensen de dieren thuis hebben. Vanwege verschillende redenen. In principe worden die dieren gewoon op straat gedumpt. Dat is eigenlijk de problematiek nu. Ja. We zullen binnenkort beginnen met het laten een chip plaatsen van die dieren. Waarvan het eigenlijk daarna zullen we zeggen van de dieren die niet gechipt zijn, eigenlijk in beslag worden genomen. En dan kunnen we verder, niet inslapen direct, maar toch wel castreren en steriliseren en heel veel van die andere gedeelten. Maar het is eigenlijk heel belangrijk dat jullie toch wel zich voor de dieren inspannen. Voor ons is het heel belangrijk dat we het samen kunnen doen. Ja. Het is een hele grote problematiek als je toch wel kijkt hoe de mensen van de pers zeggen. Soms het wordt gezegd van ja, hoe heet jullie gang? Dus zoveel honden die op straat lopen. Maar toch voor de pers laat ik graag de dochter Van Ammen. In dit geval toch wel een kort uitleggen wat wij eigenlijk als regering, zeg maar, geen moment bezig zijn. Om toch wel die enorme populatie toch wel minder te laten worden. Ja. Dus ik geef het woord even aan dochter Van Ammen. Van Ammen. Sorry, van de veterinaire. Ja. Hallo allemaal, ik ga even uitleggen wat we aan het doen zijn. Eigenlijk vanaf het begin van dit jaar zijn wij in nauwe samenwerking met de dierenbescherming bezig om een plan van aanpak op te zetten. Omdat natuurlijk 1 januari de dierenwelzijnswet geïmplementeerd is. Wij zijn maandelijks zitten wij met een werkgroep samen met de dierenbescherming aan tafel om dit plan uit te werken. Op dit moment heeft de beleidsorganisatie van het GMN ook allemaal mails uitgestuurd naar organisaties en naar de dierenartsen. Om samen de contactgegevens allemaal bij elkaar te krijgen. Om in samenwerking dus ons plan te presenteren aan iedereen, aan de bevolking, maar ook aan jullie. We verwachten dat we binnen 3-4 weken dit voor elkaar kunnen krijgen. Zodat jullie ook geïnformeerd gaan worden over de plan van aanpak die vanuit het GMN dus geïmplementeerd gaat worden. Wij willen dit alleen maar in samenwerking doen met alle organisaties, maar ook met de dierenartsen van Curaçao zelf. Zodat wij uiteindelijk dit gewoon veel beter onder controle kunnen krijgen. Dit gaat in fases. De eerste fase is natuurlijk om de zwerfdierenpopulatie in kaart te brengen. Want dat weet iedereen, heeft voor zichzelf een groep die zij weten, die woont daar, die doet dit, die doet dat. En aan de hand daarvan kunnen we ook gaan bepalen wat we dan gaan doen met deze dieren. De nadruk wordt zeker niet gelegd op euthanasie. Het is natuurlijk zo dat sommige dieren heel ziek zijn en dat die misschien geëuthanaseerd kunnen worden, maar dat gebeurt ook bij de organisatie zelf. Ja. Het gaat erom dat wij hiermee de zwerfdierenpopulatie dus naar beneden kunnen brengen. Ook met registratie en identificatie, dus inderdaad chippen van de dieren, in kaart te brengen hoeveel dieren een eigenaar hebben. Uiteindelijk ook dat wij hiermee dus de mensen een bewustwordingscampagne kunnen aanbieden. Dat ze ook weten wat goed en wat niet goed is om met hun dieren te doen. In combinatie van dit allemaal bij elkaar hopen we dat we binnen een aantal jaren, helaas zal ik niet kunnen zeggen 1 of 2 jaar... Nee. Wij dit voor elkaar kunnen krijgen dat de zwerfdierenpopulatie verminderd wordt op Curaçao. En dat het dierenwelzijn ook weer verhoogd wordt onder ons allemaal hier op Curaçao.